Zaterdag 4 oktober is traditioneel Werelddierendag. Die dag vertroetelen wij onze huisdieren met een lekker hapje, een speeltje of een designband. Of is het elke dag Dierendag? Vroeger waren eigenlijk de dieren voor de bewaking, de honden, de katten was om muizen te vangen. Maar tegenwoordig is dieren zijn een gedeelte van het gezin. Het is emotie. Dierendag is het verwennen van de beesten. Het snackje, een lekker bot voor de hond, de muisjes, speelmuisjes voor de kat. En dat zijn eigenlijk wel hoofdzakelijk de dingen die kinderen van ouders mogen halen. Krijgt je huisdier nou zaterdag ook wat extra's? Jazeker, jazeker. Wat krijgt u dan? Ik heb een speeltje, denk ik, en iets lekkers natuurlijk. Dus ze krijgen elke dag een lekker eten. Ja hoor. Een snoepie. Een klein snoepie. Extra? Extra, ja, natuurlijk. En een strikje om. Ja. De kinderen vinden dit natuurlijk altijd het leukste. Ze krijgen een paar euro van pa en moe en mogen wat leuks voor hun huisdieren kopen. De kinderen vinden het natuurlijk leuk dat het ingepakt wordt. Dus pakken we ook de snackjes voor de beesten in. Dit is een krabpaal en zelfs mandjes design van Lotte. Het zijn meer de extra dingetjes die ze krijgen. Het beest extra die dag verwennen. Speeltjes voor de hond, voor de kat. Voor de knaagdieren hebben we de speelballetjes al. En dat schijnt, een konijn vindt dat schitterend mooi. Een groep wat een beetje vergeten wordt, dat is eigenlijk de tropische vissen. Dat heeft toch misschien wat minder emotie bij kinderen en bij ouderen dan een hond, een kat, een knaagdier. Een vis kun je ook moeilijk een speeltje geven natuurlijk. Nee, maar je kan wel iets leuks even in het aquarium zetten.